Ellen ten Damme zingt voor kippen. Lammetjes knuffelen op Sint-Anna. Het is vandaag 29 maart. Dit is het Pelemaasjournaal. Een bijzonder concert was het op Stille Zaterdag, de dag na Goede Vrijdag. In tegenstelling tot de naam doet vermoeden, was het eigenlijk alles behalve stil. Op de Veulense zorgboerderij De Haam werden de 38.000 kippen namelijk verwend met een privéconcert van Ellen ten Damme. De dames waren er natuurlijk op hun paasbest als de kippen bij. Es ist krank, dass bei unseren Kämpfen jeder Schlag mich erneut erfreut. Jetzt stehst du da und siehst mich brennen. Das ist egal, ich liebe wie schwimmen. Een bijzonder moment voor de artiesten die op Witte Donderdag de rol van Maria vervulden in The Passion. Zeker weten. Ik heb nog nooit voor zoveel kippen opgetreden. Ja. Dus Hoe is dat tot stand gekomen? Waarom hebben ze jou gevraagd? ik heb gehoord dat die kippen fan zijn. De boer heeft verschillende soorten muziek uitgeprobeerd. Volgens mij Frans Bauer, slagerachtige dingen, klassiek en ook mijn muziek. En dat vonden ze leuk. Dus ik ben gevraagd om nog een keer op te treden live voor de kippen. Het initiatief voor dit eigenzinnige kippenconcert kwam van supermarktketen Plus. Deze Pasen staat alles in het teken van verantwoord. En dat komt natuurlijk met Pasen heel snel tot uiting in de eitjes. Dus vandaar dat we hebben gezegd van we gaan iets speciaals doen voor de kippen die ons jaar rond al die lekkere eitjes leggen. De keuze voor De Haam als podium was daarom dus zeer logisch. Omdat hier onze gijseitjes gelegd worden door de gijskippen, noem ik ze maar eventjes. En zo eigenlijk, het is boer David, is gewoon die heeft zo'n fantastisch bedrijf. En hier worden die gijseitjes gelegd die echt voldoen aan al die aspecten van mens, natuur en milieu. Dus we hebben gezegd, als we zo'n kippenconcert gaan organiseren, dan zijn het zeker deze kippen die het verdienen. Ze me, ik denk een maand of 3 terug voor benaderd. Ik zei, natuurlijk gaan we doen iets muziek bij de kippen, dat vind ik leuk. Ze zelf een beetje in de muziek, dus dacht waarom niet? En toen het concept werd uitgewerkt, toen bleek het een kippenconcert te worden. En dacht ik, oké, vond ik het heel interessant. Ik was erg benieuwd hoe het ging. Ze hebben de eerste concert erop zitten, de tweede, die komt dadelijk. En het was supergoed verlopen. Dat Ellen ten Damme haantje de voorste zou moeten worden bij het eerste kippenconcert stond eigenlijk als een paal boven water. Ja, het is ook wel een persoonlijke voorkeur, moet ik eerlijk zeggen. Want we vinden haar gewoon een onwijs goede artiest. En daarnaast is het zo dat zij ook dit jaar in de Passion zit. Dus zij heeft al dat linkje met Pasen. Ze is ook ambassadeur voor WNF. Dus zij heeft ook dit linkje met diervriendelijkheid. Dus we hebben gezegd, dan is het een hele logische keuze om voor haar te kiezen. Toevallig gisteren zelf ook de Passion gedaan, zoals iedereen heeft kunnen zien. En vandaag mag ze voor onze Passion komen zingen, de kippen. Niet alleen voor de 38.000 toehoorders was het een opmerkelijke gebeurtenis, ook gold dit zeker voor Elle. Dat hoort zeker in de top 10. Ja, zo niet nummer 1. Ja. Eergisteren stond ik voor 30.000 mensen en nu voor 30.000 kippen. De Passion, maar ik voelde me wel thuis, want het waren allemaal maagden ook, heb ik begrepen. Ik vroeg nog aan de boer, komt er nog een haan aan te pas voordat ze eieren gaan leggen? Nee, dat is helemaal niet nodig. Dus wat dat betreft zijn ze allemaal nog ook een heilige maagd. Dus hartstikke mooi. Ondanks de uitzonderlijke setting en dat het niet allemaal appeltje-eitje was, kijkt de zangeres tevreden terug. Het ging behoorlijk goed, maar ik moet zeggen dat ik mij een beetje inhield qua geluid. Ik durfde niet echt heel wild te bewegen en ook niet keiharde uithalen te doen. Het is nog een beetje vroeg op de dag, dus misschien is dat het ook wel. Met al die dames, ze houden niet van onverwachte heftige dingen. En hoge piepen houden ze ook niet van, want het schijnt een alarmroep. Dat lijkt dan op een alarmroep. Dus dat moet je vermijden. Er waren 2 concerten zaterdag. Of het vervolg krijgt volgend jaar is de vraag. Al was de boodschap van het verige en eigevige publiek volgens Elle zeer duidelijk. Het leek alsof ze wel we want more, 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 more zeiden.
In de Weides op het Sint-Anne-terrein werd Tweede Paasdag de Lammetjesdag georganiseerd. Voor de jeugd had Stichting Loobeek een speurtocht uitgezet, konden de kinderen een lammetje adopteren en de familieuitbreiding werd ook meteen gefotografeerd. Maar we houden dat om dus de mensen te kunnen voorlichten over de activiteiten van de Stichting Loobeek en wat wij van plan zijn. Maar het biedt ook de kans natuurlijk voor de kinderen om kennis te maken met schapen en lammetjes en dat is gewoon leuk. En hoe vind je zo'n lammetje om vast te houden? Heel erg leuk en heel zacht. Ja, leuk. En jij, vind je dat ook zo leuk, zo'n zacht lammetje? Ja. Zou je ook wel zo'n lammetje willen adopteren? Ja. En jij, zou je dat ook wel willen? Ja. Ja, wil ik wel. Heb je al misschien een naam bedacht? Ja, Lammy. Lammy, wat leuk. En jij, heb je ook al een naam bedacht? Nee, ik heb nog geen naam bedacht. Het doel van de stichting is het realiseren van 3 projecten in het gebied van de Loobeek die stroomt tussen Venray en Merselo. Het ene is een volmolen waar dus wol van schapen vervild wordt. Dat is het oude mechanisme dat daarvoor gebruikt werd. Gaan wij daar nieuw bouwen. De tweede is een boerenschans. En dat is een verdedigingswerk wat in de middeleeuwen de mensen beschermde tegen allerlei vreemde troepen die de zaak kwamen plunderen. Dus dat gaan we nabouwen. Dat is een aardewal en dat gebeurt aan Weverslo. En het derde is de schaapskooi die we daarbij willen bouwen, waar we natuurlijk de historie van de schaapscompagnieën willen laten zien. Maar daarnaast ook dus de schapen laten zien uiteraard, want dat hoort er ook bij. De bouw van de volmolen zal naar alle waarschijnlijkheid dit jaar starten, evenals het realiseren van de boerenschans. Stichting Loobeek hoopt met de schaapskooi binnen 2 jaar te kunnen starten. Dit alles is volgens Theo belangrijk voor de gemeente Venray. Ja, het is een mooie toeristische trekpleister weer, maar ook belangrijk omdat het in een mooi natuurgebied in wording, want de beek is vorig jaar helemaal opnieuw ingericht. In een mooi natuurgebied in wording kunnen we een mooie toeristische plek realiseren. En daarnaast kunnen we daar de historie van die Venrayse compagnieën, die eigenlijk heel belangrijk is geweest voor de ontwikkeling van Venray in de 19e eeuw, kunnen we daar laten zien en dat brengen we graag in beeld. De kinderen die het lammetjesknuffelmoment gemist hebben, hoeven niet te treuren. Volgend jaar wil de stichting deze dag weer organiseren. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met morgen 6 uur. Vanaf aanstaande vrijdag 1 april zal ons nieuwe format ingaan. Dit houdt in dat we onze nieuwsitems direct op onze teksttelevisie uitzenden om u sneller op de hoogte te brengen van het laatste nieuws. En zoals u van ons gewend bent, het laatste nieuws ook meteen online in beeld. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Komende nacht gaat het regenen. Mogelijk is er kans op onweer dat gepaard gaat met windstoten. In de ochtend is het droog, maar naarmate de dag verstrijkt neemt de kans op regen toe. De temperatuur zal uitkomen op zo'n 12 graden. Donderdag zal ook nat verlopen. Ik dank u hartelijk voor het kijken en heel graag tot een andere keer.